Hoi, goedemorgen. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Het is om het vriespunt heen en jou bent op een motor. Ja, dat is bijzonder, hè? Ja. Dat is heel mooi, ja. Ik hier even nog dan naar mijn maat zitten te gaan. En de motor moet veronderhoud. En dus ik dacht, nou, dan moeten we maar even heen, hè? Ja. Ben je zo'n motorman? Nou, ik ben net zo'n motorman, hè. Maar ik heb het altijd ding van mijn 18e. En ik heb mijn hele tussenfase nooit motorrijden. En nou, ik ben pensionado. Dus ik dacht, ik moet maar even met de motor. Nou, vandaar. Maar de meeste mensen hebben wel lang in de stalling, denk ik. Ja, dan had ik hier nooit in de stalling. Maar ik moest hem even eventjes repareren litten. En even meidje litten voor onderhoud. Want ik ging binnenkort even naar mijn dochter in Australië. Dus ik dacht, nou, dat is een mooie periode om even heen te brengen. Zag ik zo wandelen. Ja. Even naar Australië. Ja. Wennen ze daar of tijdelijk? Of... Nou, ze heeft een hele tijd ze daar, hier lang heeft ze daar hockey, zeg maar. Ze is hockeyster en nou, dan heeft ze daar wat hockey en dan bij een club in Perth. En daarna is een reis bezig. En ik ging het laatste deel van de reis ging met haar doen. Wat mooi. Ja. En wat markeert er aan de motor? Nou, eigenlijk niks, maar dat is vol, hè. Alleen dat uitlaat is stikken. En Henk die heeft mij een presentie aan. Die zei van, ik maak je voor de uitlaat. Dus vandaar. Dus. Want dat ik ze achter je zit, dan Henk is wel ik een motorfanaat, of net? Henk is een echte motorfanaat. Ja, Henk is volledig in de motors. ik zit volledig in de motors, ja. Ik riep 40 hier. Dit zijn al keer al wat gedateerde motoren. Oh, het ziet er mooi uit. Ja, dank u wel. Dat heb ik al keer zelf dient. Dat is mijn hobby een beetje. Een beetje uit de hand doen. Dus hier racen we dan maar in Frankrijk op een circuit. Dat doen we is dan hobby? één keer. Ja. Ja, dat is de hobby. Ja. Dat is jouw hobby. Nou ja, en die van de jongens ik. Die rieden hier ik op. Ik heb ook een beetje mijn tijd wel hand. Ik heb net zo'n groot hartje om het te rieden. Ze vliegen mij al keer voorbij. En dat is natuurlijk wel een beetje de hobby, maar... Hoe bedoel je net zo'n groot hart? Nou, ik ken het vol lijf. Ja, en ik ken het naar raar dat ik fietsje met de regenhond. En toen zei van, ik beter net vallen, want het is kans dat de regen, dat is die brekst. Dus dat speelt altijd mee. En Maar vind je het dan het angstige dat je Swan zou het racen? Nee. Ik ga ervan nu dat ze weten wat ze doen. Dus het kan altijd misgaan, hè? Maar dat kan hier op het dik ook misgaan. Ja, Vrijheid. ja, ik denk het ook. Het is een stuk vrijheid. Ja. Als ik in een auto zit, ben je meer opsluiten. En op een motor is het de wind die om mijn kop gaat. En Ja. toch een stuk vrijheid. Nou, dat circus dicht, ja?